Mr. Supercomputing, zo kan ik het eigenlijk wel noemen. Walter Lioen, hoofd van de afdeling Research Services bij SURF. Vanaf het allereerste begin betrokken bij supercomputing in Nederland. Vanaf 1984 als gebruiker, als expert. En nu als degene zeg maar, die erover gaat. Walter, mag ik je uitnodigen voor jouw presentatie? Dankjewel Peter voor deze mooie woorden. Zoals Peter ook aangaf, hij is hier zelf vanaf 1986 mee bezig. En ik vind het een voorrecht om samen vandaag met hem hier op het podium te staan. Wij kennen elkaar vanaf 1986. Ik ga jullie vandaag iets vertellen over Snellius, hoe we daar gekomen zijn, wat we hebben gekregen. En wat Rick heeft verteld, daar kunnen we kort over zijn. Klopt natuurlijk. Cartesius zelf moest vervangen worden. Het oudste deel is van 2013. Supercomputers verouderen net zo snel als laptops. Dus eigenlijk is hij al over de uiterste houdbaarheidsdatum heen. In december hebben we 2016 hebben we nog een laatste uitbreiding gedaan. Dat was een bescheiden uitbreiding. En vanaf 2017 zijn we eigenlijk al begonnen met het vervangingstraject. Memo's geschreven. En in 2018 zijn we dan ook begonnen. Helaas hebben we die aanbesteding moeten afbreken. In 2019 is de funding geregeld. Toen is er geld beschikbaar gesteld door OCW. Dat krijgen we via NWO. Dus we krijgen er 18 miljoen. 2 miljoen van SURF zelf. Hebben we 20 miljoen tot onze beschikking om te besteden aan de nieuwe supercomputer. Nou, dat is in 2020 hebben we het aanbestedingstraject gelopen. En de bedoeling was om in 2021, halverwege het jaar, in productie te gaan. Dat is bijna gelukt natuurlijk. Waar we mee bezig zijn met een aanbesteding, dan proberen we een balans te zoeken tussen general purpose computing, zoals we het in het Nederlands noemen, en accelerated computing. Ik bedoel, als je een hele snelle machine wil bouwen, als je kijkt naar de snelste machines ter wereld, dan zijn die gebaseerd op grafische kaarten. Maar omdat we alle onderzoekers in Nederland moeten bedienen, moeten we daar gewoon een balans zoeken tussen ook CPU's, GPU's. En we gaan niet voor de allersnelste machine, we gaan voor de best bruikbare machine voor de gebruikers. Maatschappelijk verantwoord ondernemen, daar hoef ik jullie niks meer over te vertellen. Daar hebben Jet en Rick meer dan voldoende over verteld. Een aantal andere zaken die wij belangrijk vonden om mee te nemen. Dat zijn zaken als unified computing. Daar kan ik een heel verhaal over vertellen. Ik bedoel, ik heb vandaag maar 9 minuten. Ik zou jullie het liefst 2 uur meenemen op het gebied van supercomputing. We willen iets kunnen gaan doen met containers, virtualisatie, federatie. Maar het belangrijkste wat we gedaan hebben is een gefaseerde introductie. Rick heeft laten zien hoe de fasering ongeveer loopt. Ik laat straks nog een paar getalletjes zien. Maar die fasering die is belangrijk omdat we dan niet in één keer alles neerzetten wat dan veel te groot is en op dat moment niet gebruikt. Maar gebruik kunnen maken van de roadmaps van alle leveranciers en over een jaar de technologie kunnen gaan gebruiken die dan beschikbaar komt en hetzelfde voor een jaar later. Nou, het systeem zelf, de keuze hebben we gebaseerd op een benchmark suite. We hebben gekeken naar alles wat onze gebruikers doen, het actuele gebruik, verdeling over de wetenschapsgebieden en of het schaalt naar hele grote systemen. We hebben een aantal zaken toegevoegd, big data, machine learning, allemaal groeiende vakgebieden. We hebben 8 applicatiecodes van gebruikers genomen. En als we dan kijken naar de totale workload van Cartesius gedurende zijn levensduur tot het moment dat we gingen beginnen, was dat 45% van de totale workload waarmee we aan de gang zijn gegaan. En we hebben daar nog de GPU-benchmarks aan toegevoegd. De uiteindelijke benchmark suite die hebben we afgestemd met NWO en de WGS. En wat we nu doen met die benchmark suite is, we gebruiken hem tijdens de aanbesteding. En dan vragen we aan de aanbestedende partijen van, kom met metingen of voorspellingen. Ik bedoel, als het over hardware gaat die volgend jaar of over 2 jaar pas beschikbaar komt, zijn het natuurlijk voorspellingen, maar we rekenen ze ook af op die commitments, want ze moeten het natuurlijk wel waarmaken als het hier op de vloer komt te staan. Nou, we doen 2 dingen. We meten de snelheid en we meten de energy efficiency. En wat we daarmee doen is, als je de snelheid en de omvang met elkaar combineert, kan je de hoeveelheid werk waar je op zo'n systeem kan doen, kan je optimaliseren, zeker als je gebruik maakt van de roadmaps van de leveranciers. En op die manier krijg je gewoon het meeste waar voor je geld. Getalletjes, op een andere manier gepresenteerd dan dat Rick het deed. Als we kijken naar Cartesius, die hebben we links staan en ik ga niet al die getalletjes voorlezen. Core counts, het aantal GPU's, de performance van de GPU en de total peak performance.
dan zien we dat we in fase 1, die nu op de vloer staat, het aantal cores al anderhalf keer zo groot wordt. Het aantal GPU's, dat is bijna gelijk. Maar de performance, als je kijkt, dit is een paar generaties verder, die is 14 keer zo groot. En ook de totale GPU-performance, dus dat is nu op dit moment één rek van wat u straks tijdens de rondleiding kunt gaan zien. Die is 3 petaflop, dus dat is al anderhalf keer zoveel als Cartesius, wat 45 reks is. En we groeien dan in de tijd. We mogen niet aangeven precies wat voor CPU's en GPU's er komen. Dat weten we natuurlijk wel, want daar hebben we het in de aanbesteding over gesproken. Maar dat valt nog allemaal onder NDA. Snellius. Nou, Snellius, Nederlandse onderzoeker. Geboren in 1580. Geleefd tot 1626. Is in 1613 is hij hoogleraar geworden in Leiden. Het was een bekende wiskundige, natuurkundige, humanist, linguist, astronoom. En hij is vooral bekend van de wet van Snellius. Mensen die op de middelbare school natuurkunde gedaan hebben, die kennen de wet van Snellius. Die wou ik hier niet op beeld zetten. Iedereen kent het effect. Als je een stok in het water steekt, dan lijkt het of er een knikker zit of een rietje in een glas water. Wat hij ook gedaan heeft, is een nieuwe methode bedacht om pi heel nauwkeurig uit te rekenen. Heeft hij in 7 cijfers gedaan. En hij heeft ook de omtrek van de aarde bepaald. Nou, de omtrek van de aarde bepalen kunnen we ook een heel verhaal over vertellen. Dat is hartstikke interessant. Ik zag hier flyers liggen, daar staat het ook op uitgelegd. Daar gebruik je instrumenten voor. Dat heette kwadranten en andere instrumenten. En we hebben in bruikleen gekregen van de Universiteit van Leiden een replica van het kwadrant van Snellius. Het origineel dat staat in het Boerhavenmuseum in Leiden. We hebben die replica die staat in het datacenter in de hal. En iedereen die kan dat tijdens de rondleiding daar bewonderen. Het is gebouwd door Blauw, van de Blauwatlas, de bekende cartograaf. Het kwadrant zelf is het oorspronkelijke van 1620. Dus dat is eigenlijk van nadat hij de omtrek van de aarde had bepaald. Het is een apparaat van een meter of 2. In omvang, het moest op paard en wagen meegenomen kunnen worden. Het is een mobiel device. En eigenlijk is het een hele grote gradenboog of een geodriehoek met een telescoop erop, zodat je goede hoekmetingen kan doen. Dan heb ik nu een filmpje van de opbouw van Snellius door Lenovo. Interaction heeft deze film gemaakt tijdens de opbouw, een timelapse. Dus altijd, ik vind het zelf altijd heel leuk om te zien en het geeft ook een idee van de hoeveelheid werk. Het is ook onmogelijk vandaag om alle mensen te bedanken die hiermee bezig zijn geweest. Van alle organisaties in Nederland, funding, van onze beleidsmakers, van onze relatiemanagers, van het team van Vali, Valerio Codriano, teamlead. En hier zien jullie het uiteindelijke resultaat van fase 1 van Snellius, zoals het nu op de zaal staat. Met prachtige visualisaties die ons visualisatieteam heeft gemaakt en erop gezet. En op de rechter ziet u daar ook visualisaties van diverse onderzoekers. En als u rechtsboven kijkt, dan ziet u ook een klimaatsimulatie van Henk Dijkstra die vanmiddag, of die na de pauze straks iets gaat vertellen. Uiteindelijk, wat hebben we nu staan? We hebben geprobeerd zoveel mogelijk waar voor het geld te realiseren. Het is nog steeds general purpose, maar we gaan wel veel meer GPU's neerzetten voor mensen die daar iets mee kunnen doen. Denk aan machine learning, waarvoor dat uitermate geschikt is. Het systeem zelf, dat is veel heterogener geworden. Betekent ook dat je daar qua topsnelheid misschien inlevert, maar qua bruikbaarheid van de onderzoekers echt aan het maximaliseren bent. Dat is voor ons het belangrijkste. Uiteindelijk groeien we een grote orde in performance, dus bijna een factor 10, afhankelijk van de keuze die we doen in fase 3. Dat kan CPU, GPU of storage zijn. Als het CPU is, dan wordt het een factor 8. En als het GPU is, dan wordt het een factor 14. We zijn klaar voor het doen van nieuw onderzoek op dit systeem. Dank u wel. Dankjewel, Walter. Mooi verhaal en fijn dat we inderdaad eventjes met z'n tweeën op het podium staan.
En ik sluit me overigens volledig aan bij het dankwoord wat jij aangaf, zeg maar, aan alle mensen die hierbij betrokken zijn geweest en nog steeds zijn, hè, want we werken nog steeds aan het systeem, om het uiteindelijk zo goed mogelijk voor al die onderzoekers te krijgen.